We zijn hier in Museum Arnhem aan de Utrechtse Weg. En Museum Arnhem beleeft deze week zijn laatste week open. Volgende week is het museum dicht en blijft dat 2 jaar voor de grote verbouwing. Deze week is er van alles te doen in het museum. Onder andere de Big Draw. Je doet mee aan de Big Draw. Wat ben je eigenlijk allemaal aan het doen hier? Want de hele wand zit vol met werk van jou. Samen met Mirka Farah-Begoli ben ik hier een grote muurschildering aan het maken. Ik weet niet, volgens mij is het 40 meter lang. En zij heeft haar gedeelte al klaar. En ik ben nu bezig met de rest. Ik ben hier de hele week nog aan het werk. Dus mensen kunnen gewoon komen kijken en de rest bekijken. Want de hele zaal is hier gevuld met werk van de Big Draw. Ik ben gewoon bezig met een aantal figuren die bepaalde objecten vast hebben. En in het totaal is het zeg maar 1 beeldend verhaal. De Big Draw is eigenlijk ooit ontstaan in Londen vanuit de Campaign of Drawing. En het is eigenlijk de bedoeling dat de hele stad gaat tekenen. En dat hebben we vanuit Gent, vanuit België, naar Nijmegen gehaald. En ja, daar doen we het eigenlijk al 4 jaar. Dus volgend jaar is het 5e jaar dat we het organiseren. En het doel is om de hele stad te laten tekenen. We zijn uitgenodigd door het museum om hier de laatste week ook de Big Draw te organiseren. Alleen dan in Arnhem. We gaan dat de komende 2 jaar dus in Arnhem ook organiseren. En ja, we willen dat hier ook heel veel getekend wordt. Tot en met zondag is het hier open. En dat is tevens de laatste week dat het museum open is. Ik heb een jachttrofee gemaakt. Een jachttrofee van een boom. Ik ben altijd tekenaar geweest. Op een gegeven moment ben ik daar 3-dimensionale objecten van mijn tekeningen gaan maken. Dus wat je ziet is een boom die helemaal gemaakt is van gerecycled papier. Van gevonden papier, maar ook van oude tekeningen. En dus het is geen boom? Het is geen boom. Ja, het is al een boom. Maar het was ooit een boom en toen werd het papier en nu is het weer een boom. En wat ik dus probeer is te combineren om echt het klassieke tekenen met tekenmaterialen 3-dimensionaal te maken. Dus papier is een heel belangrijk onderdeel voor mij voor tekenen. En dus ik gebruik op de achtergrond krijt en stift, potlood, maar ook spuitbussen. En dat vanuit daar ga ik een 3-dimensionaal object maken naar papier toe. De studenten maken een grote panorama, dus een schilderij van het uitzicht hier in de Rijnzaal in het museum in Arnhem. Hier met de stuwwal, de Rijn, de uiterwaarden, geniaal. Maar de idee is op een lengte van 5 meter papier bij 3 meter, dus is heel groot. Zo groot werken ze echt helemaal nooit. En dan zo groot mogelijk dat uitzicht proberen erop te krijgen in 3 uur tijd. Wat zijn dit voor studenten? Het zijn eerstejaars studenten van de docentenopleiding, beeldende kunst en vormgeving. Ja, ze zitten pas 1 week of 10 op de academie. Vorige week hebben ze een soort try-out gedaan van dit, maar op de helft van het formaat, want het past bijna niet eens in het lokaal. Dus het is kijken wat er uitkomt.